Ze zei ze wel dus beter een goeie buur als een vierde vreun. Maar ja, je hebt je wolje net altijd een wat uitziekje. Dan wij maar zo nooit Grace. En we binnen net altijd de beste vreun. Maar we binnen en we blijven wel borrelen. En dus is er altijd wel wat strijd. Maar waar komt die strijd nou eens bij? Daarvoor moeten we een beetje weerom in de tijd. Want het speelt al wel eens koft. Zo ontstiert er in de zontjende eeuw als strijd tussen de Grijnses en us. Er waren namelijk 2 universiteiten. Die ene is die in Grijns en de oor die is die in Frenscher. Voetbal, ek wichtig, vooral de twastrijd van het noorden. Grijns, Chin, SC Heerenveen. Maar zocht nou eens naar de stand op een ranglist. Heerenveen zit ergens bovenin. En Grijns, tja, dat is onderin middenmoot. Dan, 2018, culturele haardstad. Ljouw het vanzelfs. En daar viske Grijns ek achter het net. En dan hebben we ook nog wat strijders die bij de borrelje thuis zitten. Bernlef. Die zorgen ervoor dat het Fries volkslied spelen waard op een Martini-tour in Grijns. Daar was geld voor inzamelen en dat geld ging uiteindelijk naar het goede doel. Al wie net alle Grijnsers lieke blied, maar die goddelijke klanken uit de toer. Maar goed, er hoeft net altijd spul te wezen, want ja, er kinderen maar een eigen taal en een eigen cultuur hebben. En dat is Friesland.